De bern in het asielziekencentrum in Burgum hebben simmervakantie. Maar dochs krijgen ze les. En dan gaat het net om rekenen of taal. De bern krijgen 4 weken lang Google- en toneelles. Docent Tom Afman die waasde bij de Dwarendel om de bern te vastkin te tjoen. We waren een beetje benieuwd van, is er überhaupt wel animo voor? Dus we hadden een flyer gemaakt van wil jij toneelles? En een andere flyer met wil jij goochelles? Geef je dan op? Nou, we dachten we zien wel even hoeveel er komen en wat erop afkomt. We hadden 1 middag gepland om dan les te gaan geven. En toen stonden er opeens meer dan 100 kinderen bij die infobalie. Dus het was opeens echt chaos. Dus toen hebben we er maar 2 dagen van gemaakt. Dus nu ben ik hier 2 volle dagen gewoon uur na uur aan het lesgeven voor 8 verschillende groepen. Afman is zelfs acteur en googler van beroep. Het werk in het AZC wie daarom wel even orenkoek. Voor zowel hem als voor de band wie de les wennen. Afman verdient likwijls dat de band tegen enthousiast binnen. Dit was hun 3e les en ik leer ze met balletjes dat ze die moeten laten verdwijnen en dat ze die weer uit hun oor kunnen halen. En nou ja, ik ben blij verrast dat het zo goed gaat en dat ze het zo goed oppikken. En dat ze het heel erg leuk vinden ook. Ik zie wel echt een paar natuurtalentjes ertussen zitten, zeker met dat goochelen, dat ik denk, oh ja, die heeft het echt wel in de vingers. Het geerkomen van verschillende culturen maakt het soms nog wel ingewikkeld. Het worden daarom even voor de band loskwamen. In het begin vonden ze dat nog een beetje spannend en ze komen heel graag naar die toneelles, maar dan zet ik ze ook even voor de groep in het begin. Dan moeten ze even hun naam uitbeelden of iets simpels. Nou, dat is dan toch wel spannend. Nou, daar moet je allemaal even doorheen en ze spreken ook niet allemaal dezelfde taal natuurlijk, dus er zijn wat vertalers bij. Maar dat gaat eigenlijk hartstikke goed en ik doe, zeker met toneel, doe ik wat non-verbale dingen, dus niet met te veel tekst. En dat gaat eigenlijk heel erg goed. Dus ze hebben er heel erg zin in en ze zijn heel erg gemotiveerd. Al het werk is vanzelfs net vernieuwd. Aan het eind van de simmervakantie maaien de band voor elke nieuwe shinlitten wat ze opstutsen hebben.